De 59-jarige John Jorritsma werd op 16 mei 2008 geïnstalleerd als commissaris van Doe nog de Koninginne. Ik wil gewoon elke dag werken voor mijn kostje. Jorritsma leidt als oud-directeur van de Brabantse Ontwikkelingsmaatschappij de klam op de economische ontwikkeling en helpt mij grote bedrijven binnen te helpen. Die als de zuivelondernemingen Aware en Fonterra op het Jereveen. Extra de commissaris voor het behoud van de Louter Vleenbasis. Ik zeg niet dat wij nou de doorslaande effect hebben, maar dat wij wel in onze lobby goede argumenten aandroegen. Jorritsma begeleert de werindeling van Friese gemeenten die soms zijn onstelling op gang komt. Maar naast het besturen van de provincie liet de commissaris hem ook graag zien bij grote evenementen in Friesland, zoals het Scootjesielen en de PC. Verder maakt Jorritsma hem sterk voor de culturele haardstad 2018. The city of Leeuwarden. Het is duidelijk, Ljouwert wordt in 2018 culturele haardstad van Europa. Een van zijn laatste openbare optredens is een excursie in de Friese Grijden op wij naar het eerste leerpaai. Een traditie dat Jorritsma als Bennefries grutskop is, maar dat ze aanst in Eindhoven net volle van begrippen zullen. Van harte proficiat, wij zitten in Friesland. Van harte lokwenske, Amanda. En ik mag deze ex-miss kandidaten mag ik daarmee een zoen geven. Hey.